Ja, ik ben niet helemaal gewend aan microfoons. Kun je het zo horen? Ja. Ik sta hier lekker ingeluisterd ben door mijn vrienden. Dat is dus niet helemaal de bedoeling. Maar dat maakt niet uit. Ik schrijf mijn vrienden. Dat zijn vrienden waarmee ik af en de kroeg ga. Misschien jullie onbekend. En dan op weg naar huis schrijf ik ze soms een tekst die dan weer op ons samen zijn slaat. En zodoende. Ik zal je dus eerst even voorstellen aan mijn vrienden. Wij, gezellen van de eenzaamheid, wij hebben ons wel. Balancerend tussen de wanstaltig lange tenen van onze medemens, ons walgend afwendend van hun treurigheid, nemen wij er nog één en nog één en nog één. En lachen samen om de oneindigheid van deze oneigenheid. Omdat we samen kunnen lachen om onze eigen maffe ongebreideldheid. Ja, ik heb een serie natuurlijk. Toch weer mijn vrienden. Wij zijn allemaal bekraste zielen. Geen pijn zo scherp of zij knaagt zichzelf een weg. Dus houd het niet voor jezelf. Het is hier niet voor jou alleen. Wij zijn er voor je. Wij, jouw vrienden van de nacht. Leg je gevoel in die zachte handen. Geef dat vertrouwen waar je zelf zo naar verlangt. Want als jij niet geeft, is de nacht die jou overleeft. Wees niet bang, er wordt over je gewaakt. Maar spreek je gevoel uit. Anders sterft je stem in de leegte en dan hebben wij geen vraag om te beantwoorden. Nou, dan uiteraard wordt er als een glaasje door. Ik was een keer bij mij thuis en toen begon de wijn te raken. Ik heb nog even mensen uitgeleiden gedaan. Mijn kat doet dan ook mee uitgeleiden. Die wordt je dan ook keurig ingenoemd. Waarde niet reddende dronken drenkelingen. Wijn is weer besteld en wordt aangerukt per paardenkracht. Waar wij dranklustig dolen in de eindeloze nacht. Waar zwarte katten huiswaarts spoeden. Waar nachtige mensen niet vermoeden. Daar drijven wij vastgeklampt aan onze dromen. Zodat onze rode reddingsboei weer in het glas kan stromen. Kim Hesper,